Juist, dan gingen we de meeste zien. Een lekkere nachos heb ik nog honger. Alleen ik heb wel last van die vieze salami. Nou, maar weer longens, juist wel. Nou, goeiemorgen heel. Goeiemorgen, El. Nou, wat vinden we van de morgen uit de vee hebben? Alder. Want waarom ben wij zo beteet eruit? Ja, ik weet net, er gebeurt iets speciaals, leuk. Leuke cameraman hebben we hier voor ons. Wij gaan eerst op een route, wij vertellen nog net waar. Doe. Doe je het knopje weer even uit. Och, gosje, ja. Maar ben ik zo'n professional. Ik ben Ellie Leijstra en ik kom uit Brandgen. Ik ben Heli de Jong en ik kom uit Marm. En samen ben wij de Vloggende Moekers. Ellie had een hersentumor. Dus Ellie is net meer aan het werk, die is daar terug haar werk kwijtraken. Ik kwam een keer bij Ellie op visite en toen was Ellie eigenlijk behoorlijk depressief. En toen zei ik, wat eerder hier aan een hongervanken, hoe kunnen we dit oorskraaien? Nou, toen zei ze van, ja Hilly, ik weet het net, maar het lijkt het me leuk om even te keuring. Wij kennen gerne wel een dag in de week te keuring. Dus dan gaan we al praten om 1 dag in de week erin te gaan. Nou Hil, dit wordt een hele uitdaging voor u. Hè? Nou, we zijn heel vlug met de auto's, hè? Ja, maar we hadden opred. Nou, goeie jong. Dit is net een leeuwen, hè? Dit is echt net een leeuw. Dit is wel heel speciaal. Zo ben we eigenlijk de Vloggende Moekers. We hebben toch een filmpje op Facebook gezet. Ja, en vooral omdat die dochter toen in het iets zei van als we een filmpje gewoon erop zetten in van ach heer, die ben correct Vloggende Moekers. En zo ben we begonnen met filmpjes en foto's en langzamerhand binnen steeds meer mensen volging die. Ja. Nou, We hebben een eigen pagina, hè? Ja, we hebben een eigen pagina Ja. op Facebook. Ja. Maar daar ben ik een heel grote meester van Mutens die dus volgen. Ja, het is heel bijzonder. Zo krijg ik het. Zo krijg ik het, Ja, dat denk ik. Kijk, als dwarsonderwerper van Verwert Ja. ben je erin hier om de Vloggende Moekers in te halen. En vooral een goed welkom te heten in het dorp Verwert. Nou, dank u wel. Geweldig, dank u wel. Want corona bracht je hem, ik had er een hele tekst bij gekregen. Corona bracht je hem als oud-collega's rennend op pad. En trok je hem vloggen binnen er een grote mensen in beweging kwam. Ja. En sjoggen uit naar je maar prachtige routes, foto's en belevenissen. Mensen reageren ik al hier op, nou, als we net betiet gaan voortbinnen, dan is het van, waar ben je hem? Ja. Waar blijf je hem? Ben je al erin? Ja, we willen graag weten waar je hem zit. Ja. Nou ja, dat soort dingen, hè? Maar ik markeer wat. We hebben al hier een rugzakje, net alleen nog gevuld, maar ik andere rugzakjes. En dat merken wij onderwijs wel, dat mensen dat heel speciaal vinden. Nou heel, waar zitten wij hier nou? Ja, ergens in Verwert, ne? Ja, en koffie en gebak gaan wel op, hè? Alderheerlijk, we hebben doen. Echt wat. Het is weer onchristelijk hoe de meeste mensen begeerd binnen. Maar ik zal even mijn cameraatje draaien, dat ook weer door middel van te drukken, maar dat toch? Is dat wel? Want Ja. dan haast ik wel eens kwaad jerkes. Nee. Tja, Oh heer, waar ben je dat? dit is Hammy. Klaas, nou die zitten wat flat zitten, omdat er... Ja, kom een beetje terugjacht. Ja, nou en dan hebben we daar de dwarpsommer op. En die had iets van een mooie binnen helpen. Ja, dat is wel heel spectaculair. Dat je dan toch, ondanks je ziekte, iets bij het eind gaat zullen. Want dat is natuurlijk belangrijk. Een doel in je leven hebben om ergens naar u te zien. En Ja. dat hoop je eigenlijk ook een beetje dat de mensen die thuis zitten, die ik ziek ben of ik wat markeren, mij die aan van kom op jongens, al is het maar iets, geniet van het ding en Ja. pluk de dag.